Joet is het eindelijk zover. Na een jaar uitstel zal Bertha schieten. Alhoewel, uw naïerskieterij gaat eindelijk terug. Een unieke samenwerking tussen de voetbalvereniging uit Holwert, Ternat, Ooster-Nijtjerk, Ije en Anjem. Allereerst willen wij iedereen heel erg bedanken die ons op welke manier gesteund heeft. Financieel, mij de prijzen, maar natuurlijk ook de vakkenkepers. We gaan aan spelen in 4 rondes. Een verlotting, onze aanvoerders van alle 4 verenigingen zullen een bal zitten om prijzen te bepalen. Maar een aantal prominenten die zitten ook een bal en zullen tevens een lotje loeken. En als kerst op de taart, uiteindelijk zal Bertha de manege betreden en bepalen wat de hoofdprijs, de elektrische fiets, naar daar gaat. We beginnen nu maar ronde 1, de verlotting. De uitslag van de verlotting. Een waardebon van Koop Holwert gaat naar Geert Lindhoff in Dokkum. Een waardebon van een Spar gaat naar Gerben Dirk de Vries in Ooster-Nijtjerk. Nog een waardebon van een Spar gaat naar Boudike Peters, ook in Ooster-Nijtjerk. Een waardebon van Intersport gaat naar Dikkie Holwerda Anjem. Een vleespakket van Slagerij Smit gaat naar Willem Verbeek in Holwert. Een waardebon van de Welkoop gaat naar Douwe de Vries Holwert. Een bal van Intersport gaat naar Ternat naar Jantine Borger. Nog een bal van Intersport gaat naar de Oude Stjelp in Ooster-Nijtjerk. Dan is er nog een bal van Intersport en die is won terug Thea Wijma, Ooster-Nijtjerk. Dan nog de laatste bal, oh nee, nog 2. De laatste bal van Intersport gaat naar Janneke Boeinga, Ternat. En de laatste naar Jan Ieder van de Kooi, Internaat. Dat is de uitslag van de verlotting. We zijn aangekomen bij ronde 2, waarin de aanvoerders van de 4 verschillende verenigingen een balskoppen zullen, waar aan de hand van de prijzen bepaald worden zullen. De ongeveerders hebben bal skopt en ik maak je nou de prijswinners bekend van de vakken die prijswinnend ben. Een bal van de Panterij is gaan naar Sije Heidstra van de Westereen. Een pakket van SCRV, een voetbalshirt, is won door Willy Sipma uit Ije. Een pakket van de Koop uit Anjem is won door Rink Science uit Wierum. Een pakket van Menno Hoekstra is won door Andries Hannema uit Ooster-Nijtjerk. Een high tea bij C van Tijd is won door Klaas Skoorstra van Ternat. Een vleispakket van Menno Hoekstra is won door Douwe Krootsma uit Ije. Het fruitpakket van Van der Hoek uit Ije is won door Trientje van de Galien uit Anjem. Een bon van Slagerij Smit is won door Peter de Groot uit Anjem. Een waardebon bij Attent Mook in Nijtjerk is won door Yvonne Elzinga uit Holwert. En als laatste prijs een waardebon bij Koop Holwert is won door Klaas van der Weg uit Ternat. Prijswinnaars, gefeliciteerd. Dan komt nu ronde 3. Een aantal prominenten zullen een bal skoppen en de vakken zullen vastgesteld worden zodat we de winnaars bepalen kunnen. De eerste bal zal trapen worden door Vera Nutma, de vrouw van onze hoofdsponsor. De volgende bal zal trapen worden door Willem Dotinga, voorzitter van de rijvereniging Trienwouden en degene die dus hier de locatie beschikbaar stelt had. De volgende bal zal trapen wordt door Arnold Nutma, eigenaar van Nutma Schilders, hoofdsponsor van de naïerskieterij
En degene die de verdubbelaar inzet had, werd tot iedereen dubbele vakken kregen had. De volgende bal zal skaten met Johannes Kramer, de burgemeester van de gemeente Noord-East-Friesland. En die zit voor de televisie. Gesigneerde Cambuur-shirt is won toch Kees Koopmans uit Holwert. De volgende prijs is het barbecue pakket. En dat is won toch Jitske Waaksma uit Ternaat. Hier nog 2 prijzen. De bestuur bij de Range Rover is won terug Kars Vrieswijk uit Holwert. En de iPhone 11 is won terug Simon Tilma uit Ejem. Het FC Groningen pakket is won door Johan Boersma uit Ejem. En de voetbalreis is won door Meindert Leeuwen Jongensma uit Metslaweer. De televisie is won door Sippy Wiersma uit Metselwier. En de barbecue is won door Jan Sipma van Ier. Dan hebben we Takka aan de finale. Bertha zal de manege zien. En ja, afwacht hoe lang het door het, maar de elektrische fiets die gaat eruit. De haardprijs van de najaarskieterij die is won door Dennis Stokman uit de Oostenrijdskerk. Heren, ik wil je bedanken voor de organisatie van deze najaarskieterij. Ja, de najaarskieterij zei dat het eigenlijk de bedoeling was om het wat eerder te doen dan nou, aan het einde van de simmer. Maar het heeft natuurlijk alles te krijgen met de corona. Maar dat is ook de reden waarom je hem dit georganiseerd hebt. Voetbalclubs, sportclubs in zijn algemeenheid hebben een drege tijd gehad met de corona. Dat kon het sporten worden. En ja, dan zakt het ledental achteruit en ik de inkomsten van de kantine. Je bent bij elkaar stapt en je hebt betocht, toch als 4 clubs, malkoor wat te organiseren. We toch hem, denk ik, een best stuk geld verdienen voor de 4 clubs die je hem uitzonderlijk als club nooit op het kleed krijgen kan hier. En ik denk dat ik de kracht lid van liedje clubs in uw mierskip die de koppen bij elkaar steken. En ik gewoon wat van mooitje in plaats van autowachtje, maar zelfs aan de slag gaan om iets hartstikke leuk te organiseren. Wat ik heel erg mooi vond is dat het bedrijfsleven en al de mensen romhettig deze najaarskieterij sponsoren hebben. En dat er hele mooie prijzen zijn die het hopelijk nou een paar mensen heel erg gelukkig maken heeft. Dus ik wil hem daar heel hartelijk voor danken. Ik de sponsoren en Elsenien die het mooi in heeft om in deze coronatijd toch mooi te doen aan het behoud van levende sportverenigingen in uw gemeente. Tegen dank.